Dit is Marieke Vermeijeren van de Bewustzijnsschool uit Amsterdam. Dit is weer een nieuwe aflevering van de podcast die jij in heel Nederland kan luisteren vanuit je stoel, vanuit de trein, vanuit het vliegtuig, waar je dan ook maar bent. Om jou de tools en tips en tricks, inspiratie, informatie en extraordinary kennis te geven, zodat jij het leven kan leiden en het leven kan vormgeven zoals jij het optimaal voor jezelf voor ogen hebt. Want dat is immers de bedoeling. Deze podcast neem ik je mee tijdens een meditatie waarin je meer innerlijke rust zult gaan ervaren. Mijn naam is Erik de Graaf. Als coach en trainer begeleid ik mensen in een herprogrammering, life coaching en mindset. Voor deze meditatie is geen ervaring nodig. Hoewel als je veel ervaring hebt met meditatie of mindfulness, is het ook een hele fijne manier om eventjes die rust te gaan ervaren voor jezelf en te integreren in je dagelijkse leven. Even los van al het gedoe, alle drukte om je heen, alle falen. Ja, en wanneer je er klaar voor bent, dan wil ik je uitnodigen om een plek voor jezelf in te nemen. Waarin je eventjes een tijd voor jezelf kan zitten in rust en stilte. 20 minuutjes. Een ruimte waarin je niet gestoord wordt. Waarin er geen mensen naar je toe komen. Waarin je niet gebeld kan worden. En dan wil ik je vragen om te gaan zitten op een stoel met een rechte rug of op een meditatiekussentje. En wat voor jou fijn voelt. En terwijl je zit, probeer je een iets wat alerte houding aan te nemen. Waarin je ontspannen bent. Je schouders zijn ontspannen. En je lijf is ontspannen. En wanneer je er klaar voor bent, dan wil ik je vragen om je ogen te sluiten en je aandacht naar binnen te keren. Terwijl je volledig aanwezig bent, bewust van jezelf, hoe je hier zit, de houding waarin je zit. En dan wil ik je vragen om je aandacht even volledig bij je ademhaling te laten zijn. En telkens als je wordt afgeleid door een gedachte, een emotie of een verhaaltje wat er voorbij komt, dan is het enige wat je hoeft te doen, terug te gaan met je aandacht naar de ademhaling. Het is alleen maar te observeren waarin je adem naar binnen komt en weer naar buiten toe gaat. Ja, misschien zul je merken dat je af en toe wordt afgeleid. Als je met je aandacht bij je ademhaling probeert te blijven. Dat het helemaal oké is. Dat het normaal is. En weet dat hoe vaker je dat traint, beoefent, dat het steeds makkelijker zal gaan. Volledig aanwezig hier op dit moment. Zonder oordeel. Ja, vanuit die volledige aanwezigheid wil ik je vragen om voor jezelf een moment te nemen waarop je vandaag wakker bent geworden. Opgestaan bent.
Kijk eens of je voor jezelf dit moment kunt observeren. Even kunt benoemen voor jezelf hoe je bent opgestaan. Welke gedachten waren er? Welk gevoel was er? Ja, je hoeft het alleen maar even te benoemen voor jezelf. Je hoeft je niet vast te houden aan de inhoud hiervan. En zo ga je rustig aan de dag door. En je bent wakker geworden. Opgestaan bent. En je dagelijkse dingen bent gaan doen. Ja, wellicht ben je met een bepaalde intentie opgestaan, de dag ingegaan. En of op dit moment voor jou, nu het avond is, het midden van de dag, of dat je net bent opgestaan, dat maakt niet zoveel uit. Even iets bewust van alles wat er gebeurd is. De mensen die je bent tegengekomen. Of misschien niemand. Misschien ben je jezelf wel even tegengekomen. Misschien heb je wel even in de spiegel gekeken. Wat heb je daar gezien? Ja, zo rustig aan. Naar het moment toe dat je deze meditatie aanzet. Misschien met de verwachting. Een verlangen. Een oordeel. Ja, weet dat alles er even is geweest of niet is geweest. En dat is ook prima. Kijk of je het allemaal los kunt laten. Volledig nu aanwezig kunt zijn bij jezelf, hier op dit moment. Bewust van je lijf, bewust van hoe je hier zit. En dan wil ik je vragen om even je te concentreren op het punt in het midden van je wenkbrauwen. Het punt waar je derde oog zit. En precies op dat punt ga je met je aandacht naar binnen toe. Dus in het midden van je hoofd. En precies op dat punt visualiseer je een lichtbolletje. En hoe dat er voor jou uitziet, ja, dat maakt niet zoveel uit. Je kunt het bedenken, misschien kun je het voor je zien. Misschien kun je het voelen. En dit kleine lichtbolletje, dat laat je langzaam maar zeker naar beneden zakken. Door het midden van je hoofd en richting je keel. Alsof het langs een touwtje naar beneden glijdt. En zo door je keel heen, richting je hartcentrum. Je energetisch hartcentrum, welke in het midden van je borst zit. Ja, wanneer dat lichtbolletje in jouw hartcentrum is aangekomen, dan wil ik je vragen om dat lichtbolletje groter te maken voor jezelf. Door dit te visualiseren, te voelen en te ervaren. Terwijl je nog steeds hier zit, aanwezig met je ogen gesloten. Ja, waarin je borst wordt gevuld met licht. Je schouders. De armen.
en ook je handen. Ja, en ook je hoofd. En het buikgedeelte. En zo langzaam naar de heupen. Het bekgebied. En de benen. En als je onderweg iets tegenkomt, iets observeert, wat extra aandacht nodig kan hebben. Zo bijvoorbeeld de knieën, dan kun je daar wat extra licht, aandacht naartoe sturen. Door simpelweg deze intentie hier neer te zetten, op dit moment. Ja, zo langzamerhand ben je aangekomen bij de onderkant van je benen. Bij de voeten en ook je tenen zijn helemaal gevuld met licht. En terwijl je hier helemaal volledig gevuld bent met licht, aanwezig op dit moment, wil ik je uitnodigen om te kijken tot hoever dat licht kan reiken en misschien wel iets buiten jouw eigen lichaam kan reiken. Misschien lukt het wel om dat te voelen voor jezelf. Slechts zo'n halve meter buiten je eigen fysieke lichaam, dat licht groter te maken. Als een cirkel om je heen. Ja, weet het ook hier weer telkens als je wordt afgeleid. Het enige wat je hoeft te doen is eventjes met je aandacht naar de ademhaling en terug naar dit moment, naar de oefening waarmee we bezig zijn. Misschien een oordeel wat je vindt over deze oefening. De meditatie maakt allemaal niet zoveel uit. Je hoeft ook niet je best te doen. Je hoeft het niet te forceren. Terwijl je hier zit, volledig aanwezig, gevuld met licht en een cirkel van licht om jou heen. Wil ik je vragen of je voor jezelf een gevoel van dankbaarheid kunt benoemen voor jezelf. Dankbaar. Kun je dankbaar zijn voor jezelf? Op het moment dat jij dit moment hebt genomen en nu neemt voor jezelf vandaag. Kun je dankbaar zijn voor al het moois wat je deelt met de mensen om je heen? Alle licht en liefde die je deelt. Misschien kun je wel dankbaar zijn voor alle licht en liefde die je ontvangt. Elke dag. Van de mensen om je heen. Kun je dankbaar zijn voor alles wat je hebt. Ja, misschien ben je ook wel dankbaar voor alles wat je niet hebt. En hoe vaker je jezelf bewust bent
van die dankbaarheid. Waarmee jij die innerlijke rust en geluk kunt ervaren in je dagelijkse leven. En ik wil je uitnodigen om, wanneer je er klaar voor bent, deze meditatie ook weer af te ronden. Als je nog even wilt blijven zitten, in de stilte aanwezig, bewust van jezelf, van al het moois in en om je heen. En is dat ook helemaal oké? Heb je meer behoefte om meditatie of ademhaling meer te integreren in je leven? Jezelf te verdiepen? Te verdiepen in je eigen patronen? Ja, je eigen programmeringen die je jezelf hebt aangeleerd. Bewust of onbewust. Vanaf dat we hier op de aarde komen, worden we geprogrammeerd door onze omgeving. Door onze ouders, die vanuit de beste bedoelingen vaak ons de lessen van het leven willen leren. En dan later, in het leven komen we er soms achter dat dan niet alle dingen zo effectief zijn. En dat we de dingen graag anders zouden willen. Op dat moment komt er wel eens een oordeel voorbij. Het lukt me niet om iets te bereiken of om een bepaalde relatie aan te gaan. Of dat met een collega is of in je privéleven. En vaak heeft dat oorzaken. Net wat eerdere momenten in je leven. Heb je behoefte om daar meer bewust van te worden, zodat je deze programmeringen kunt herprogrammeren, waarna je andere resultaten kunt gaan behalen in je leven? Resultaten met meer geluk, betere relaties, een rustiger gevoel in jezelf en meer voldoening. En dan wil ik je vanuit uitnodigen om een keertje langs te komen bij een van de ademworkshops, trainingen of een van de retreats die ik organiseer. En deze retreat is het basis, het ademwerk, mindfulness, meditaties, zelfreflectie, gezond eten, coaching. En de retreats worden gegeven op super gave locaties in Nederland en in Colombia. En dan wil ik je van harte welkom heten en alles wat jou zelf uniek maakt. Wil je hierover meer weten? Kijk dan eventjes op de website op onehumanretreats.com. En wellicht zie ik je binnenkort een keertje op de retreat. Ik wens je een mooie dag toe. Liefs Erik. Thank you.